Het wie zo in het begin van de middag hier bij mij in Haas droeg. En het waaide stevig joerd. En dat had ik flink ruimd. En we binnen er ik nog net. Joen en vannacht vanuit het zuidwesten mooi. Eerst periode marijn. Vannacht komen er nog een aantal buien achterom en kans op tonger. Dus net schrikken. Temperaturen vannacht 14 graden. Wind matig en krachtig uit zuidelijke richtingen, zuid-zuidoost en letter zuid-zuidwest. De krachtige wind natuurlijk in het kustenwaardgebied. Meneer, misschien nog een licht buik in de petite mantiet in het oostelijke pad van de provincie Oudai. Ja, het zou een buiken wezen kunnen, maar verder is toch meestal helemaal droeg. En wat treffen we dan met de slachten? Want het leek van de week eerst samin. Nee, het leek het meestal helemaal droeg uit te worden. Maar zinnen, met een temperatuur tussen de 18 en de 20 graden. Maar wel een hudde wind uit het zuidwesten waai. Ik kom met een waarschuwing voor alle wetensporters boven de markt, maar ik in het waardgebied. En in het waardgebied ik nog kans op een trog een kracht 8. Dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht. Ja, in de nacht een beetje ruim, dan sneeuw. Nou, meestentijds droeg. Wel een protte bewolking, zinnen komt er misschien eens even bij. En de temperaturen zijn 20 graden. De wind nog altijd nu het zuidwesten waai, of zuid-zuidwest. En de wind is matig en krachtig. Op naar het fruitjog, manje daar maar buien, kans op tonger. Ik wil eens even zinnen. Tieze, droeg. Baasje droeg de temperaturen om er bij de 19 of 20 graden heen. Beginnen tak een beetje richting warm waar en simmerwaar. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.